We zien de spot. Het zou misschien ook kunnen dat de beunmobiel bij de container huurt. Dat kan natuurlijk ook nog. Aanbellen wordt lastig. Tja. Tja. Hier ben ik dan. Ja, we gaan zo ongeveer 1 keer per jaar weer op kroonvisite, hè? We hadden er zin in beschuit. Wat bedoel ze? Dat kind of de beschuit? Hallo? Zit er ook eindelijk eens een keer een nut? Ja. Oh, moeten we de klachtenlijn even openen dan? Nee, maar. Voor al uw klachten en opmerkingen. Ik zie, je komt overal behalve een nut. Dat is niet waar. Is dat niet waar? Nee, we zien nog niet zo lang geleden. Zien we nog in de kerk geweest hier net. De kerk? Heb je niet Ja, gezien? maar daar kom ik niet. Sterker nog, hebben we er zelfs 2 afleveringen van gemaakt. Omdat het zo interessant was. Wat was dat te doen nou? Zet even de wagen aan de kant, dan Een wordt of er wat andere verver. Er wordt een lift toe. Ja, maar dat kan altijd nog. Zet hem even aan de kant. Oh, wacht, dan moet hij toch... maar je ziet echt van nut. Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik ben ook een autochtoon. Kijk. En maar klagen en dan gaan mensen die hard... We zijn alleen maar voor het tenniswereldje bezig. We hebben net een fusie achter de rug met 3 tennisverenigingen. In Nut. Dat geldt voor ook allebei? Oh, wat ziet je van elkaar? Vreugd gewoon. Vreugd. Tennis. Ja. En je wordt nou ook voor het tennisgebeuren We, op zijn paard? nou we hebben een nieuw park in Hulsberg, moest er trouwens ook nog eens een keer komen. Echt mooi geworden. Ja? Nieuw Ja, tennispark. drie clubs uit de gemeente Nut die hebben gefuseerd. En die hebben een heel nieuw pand, of een heel nieuw park hebben ze gemaakt in Hulsberg. Nou leed het wel eens geveulig bij bijvoorbeeld voetbalclubs in bij elkaar gelegen dorpen om te gaan fuseren. Wie was dat in dit geval in de tennis? Dit was ook heftig. Nee, serieus? Dit is een strijd van, Ja? van 3 jaar geweest. Voordat we alle neuzen naar één richting hadden, ja. En we hebben het dan over de tennisclub van Hulsberg natuurlijk. De tennisclub van Wien en Schroel. Wien en En de Schroel. tennisclub in Nut. in Nut. En ging het er dan alleen maar over van waar gaan we in godsnaam dan zitten van die 3 kernen? Dat Ja. is ook ter sprake geweest, ja. Ja. Ja, maar uiteindelijk was de meest logische locatie waar we nu zitten. Er waren ook uitbreidingsmogelijkheden. Dus daar zien we nu naar 8 banen toe gegroeid. Maar dat heeft gewoon een hele hoop sentimenten, brengt dat met zich met. Serieus? Ja, zeker. Dat ze door eenmaal die stappen is gezet. Want het probleem bij verenigingen is, de leden moeten akkoord worden. We moesten via ledenvergaderingen dat ganse proces. En er is een ledenvergadering in Wienersrooi en een ledenvergadering in Nut en een ledenvergadering in Hulsberg. Voordat ze alle neuzen. Ja, dan is 3 jaar zo voorbij, hè? Maar goed, de gemeente stelde dat als voorwaarde. Wilt er een nieuw park komen, dan moeten eigenlijk oorspronkelijk 4 verenigingen. Met Schimmels zit er hier zo nog bij. Maar die zijn afgehukt. In de loop van de street. Oh, want? Ja, dat verhaal was er net aangehuurd. Oh, toch ook ja? Ja. Dus er waren eigenlijk een aantal Schummertsen die zeiden van ja, maar in Hulsberg kun je niet tennissen. Ja, dat klopt. Zoiets, ja. En dan denk ik bij mezelf van als ik hier tennis, wat maakt het dan uit? Was Een paar ze tegen de kilometer. bal aan de hoofd? Ja, en het grote probleem is, dat is het grote probleem van verenigingen op dit moment. Het krimpt, het krimpt, het krimpt. Ja. En we hadden alle 3 verenigingen van 120, 130, 140 leden. Nou, wil ze een beetje toekomstbestendig zien, dan was er een vereniging van 400 leden hebben. Ja, die hebben we nog. Ja. Dus wij kunnen er voorlopig wel tegenaan. En je ziet allebei bestuurslid, neem ik Ja, ik aan. ben bestuurslid. Pannen Oh. geweest.
En we zijn Penningmeester. echt penningmeester, ja. Bestuurslid En penningmeester. we hebben nu net een bijeenkomst gehad over hoe gaan we met reclameachtige activiteiten om op het park. Nou, dit is al een stukje. We zien, dit is al levert- een stukje reclame Hey, voor de... ik zal je vertellen, dit levert dus 50 nieuwe leden op dit. Serieus? Ja, zeker. Oh, En als Ja, je al die ook nog de komende maand een afspraak maakt met meneer, dan kom ik dus met de ganse cameraploeg ook kijken. ja. En dan kunnen ze zien wat ze door gemaakt hebben. Perfect. Nou ja, dit verhaal duidt al wonderen. Ja. Misschien kunnen we je sponsoren met wat sleutelhangers en stickers. Voor de Geweldig. eerstvolgende, weet ik veel, bingo of een... Bingo, Owen. Nee, dat kan tegenwoordig niet meer, denk ik. Hè? Bingo, nee, dat is de Duitse gemeenschap zoeken ze Duitse dat. Hè. Maar nee, dat is een tennisclub. Hè. Nou, maar zit er bijvoorbeeld een leuke 400 leden, hè? Moest ze toch qua kantine ook rekening mee houden? We hebben een geweldige nieuwe kantine op de Allemaal verbouwd, allemaal prachtig. Dat was eigenlijk best goed genoeg. Dan kunnen ze eens komen kijken met die ploeg. Deze paar meter verderop, we blokkeren die alles. Oh ja. Ja. Ja, zet De hem grond even gaat door, werken. we kletsen gewoon verder. Ik ben er niet klaar mee hoor. Wat? Hoe heet de nevenvereniging? TPV de Dassenburgt TPV Tennis? en padelvereniging. Nou zet ik padel niks. Nee. Dat is een opkomende sport vanuit het zuidelijke landen, vanuit Mexico, Spanje, Frankrijk, België. Padel? Ja, dat zullen ze allemaal op dat nieuwe park hebben. Ik gok een variant op Jeu de Boele. Nee, dat is Nee. helemaal fout. Dat is een combinatie tussen tennis en squash. Met wanden, zien wanden, glazen wanden. En wie schreef ze het? Padel, wie is het? P-A-D-E-L. Padel. Ik heb er nog nooit van gehuurd. Ja, dat is... En Maar nou, er zijn steeds meer tennisverenigingen die ook met het... er is ook een padelbond in Nederland. En er zijn ook langzaamaan steeds meer verenigingen die padelbanen erbij aan het maken zijn. En competities beginnen ook langzaamaan op te komen. Maar padel is langzaamaan... we zijn een van de eerste verenigingen die... maar de 1000 wel boeten. ja, dat is alles boete, ja. Dus je hebt... Dus er zit een netje en er zijn andere rackets, andere ballen en de glazen wanden. Dus de speelt het spelletje via de tennisspelregels, maar de mocht de wanden gebroken, de mocht tegen de band. Wat grappig. Ja, dat is echt leuk om te zien ook. Ja. En is het hardcore? Het is het tapijtachtige ondergrond is het erop, ja. Klopt. En zit het qua snelheid dan ook tussen tennis en squash in? Ja, het is trager squash. Squash, omdat het ook maar een klein helbelke is, ja, met squash. Maar met padel is het bijna een tennisbal is het eigenlijk. En echt, maar die rackets zijn anders. Ja, dat moesten ze zien. Dat is een racket met gaten in. Enorm grappig. Wat is nou Zuid-Amerika? Ja, Mexico. Van Mexico is het in Spanje terechtgekomen. In Spanje is het op dit moment een grotere sport als tennis. Dat geluisterd niet met Nadal dadelijk in die finale in Amerika, maar padel is een grotere sport als tennis. Van Nadal naar padel. Ja, het lijkt heel simpel spelletje, maar het is vrij moeilijk moet ik zeggen. Zien er wereldkampioenschappen of iets dergelijks, Ja, padel? nou, ik weet toevallig dat er nu in Malaga of zo dergelijks zien voor 50 plus Europese kampioenschappen. Dat soort dingen zijn er al volop bezig aan de gang, ja. En jij hebt dus een padelbaan. 2 zelfs. 2 en 8 tennisbanen. En 8 tennisbanen. Dat is het resultaat van de fusie. En hoeveel En padel... als er nou al die verenigingen in Nut nou eens slim wären, maar ja goed. Dan moeten ze zich realiseren hoe Zuidoostvereniging over 10 jaar doet. En dan met 120 leden redt zich het niet meer. Ja. Dat is voor ons de drijfveer geweest om aan die fusie jarenlang te trekken. Penningmeester en kameraad. Hoeveel... Hij heeft zich al die jaren met reclameactiviteiten en sponsors binnen te holen actief bezig gehouden. Hoeveel oren grond op per week inzitten? Voor mij? Voor oog allebei? Nou, de afgelopen periode is het part-time baan geweest.
Ja. Dat durf ik rustig te zeggen. Gemiddeld 20 uur in de week. Wat zeggen ze er toes van? Fijn. Toes. Dat ze ervoor toe zitten. Huh? Ik heb het zo geregeld dat mijn vrouw aan het werk is en dat ik klop in mijn werken. Oh, Dus daarom kan ik ook maar de meer. zuster nog zo jong. Hoe dan? Mag je dat zeggen? Ja, dan mag ze alles zeggen. Maar ja, in elk Ik ben- geval nog niet pensioengerechtigd. Ik Zo ben- zuster er niet uit. 67 dus. Serieus? Dus ik krieg al, hoe lang? Zal er dan het licht liggen? Of misschien Ik moet denk- ik naar de opticien of zo, Ik maar... denk dat het toch al leed, ja. Maar dat denk zal ik ze wel. toch wel dukker huren, of niet? Ja? Niet? Ja, meestal zeggen ze dat tegen mijn vrouw, die is ook 67, maar dan zeggen ze het meestal tegen mannen wordt het niet zo gauw gezegd. Hè. Oh. Dat is Dank je voor, voordelig van dank die je voor het vrouw, zo. compliment. Nee, geen gedaan. Maar ze hebben toen nog nooit gezegd van jongens, die tennisclub, dat... Nee, we zijn door neven tennissen zelf ook nog actief. Hè. Dus iedereen is betrokken bij het ganse voor natuurlijk. Alleen de ene is wat meer met het bestuurlijke bezig en de andere die gaat vaker op die banen en welke. Tot slot, Tot slot. ja, tot slot, want onze tijd zit er langzaam op. Ongeveer is altijd maar 12 minuten hè, in één take zonder... Oh. Ja, hè? Sorry. Ja, waar staat een subtiele hint zo van jongens, rijden ze een punt aan. Het begint nu al. Houdt hem niet met de poes op de kop. TPV de Dassenburg. Tennis- en padelvereniging De Dassenburg. En waarom De Dassenburg is? Dat was de laatste vraag. Oké. Ik zet hem voor, ik heb geen minder. We hebben een tijd lang in dat gebied in Hulsberg gestoeid met een das. En dat is heel lang, voordat het project zo is geworden zoals het nu geworden is, zo is de das in de weg. Want de wet waar een das is, daar mocht niks in Ja, Nederland. of een knofloekpad, of wie het een hamster ook En alweer, uiteindelijk een is het- korenwolf, ja. Is het park nou dusdanig geboet dat de das geen last van ons heeft. Dus Dat is nog eens een mooie oplossing. Dus we hebben de das kunnen omzeilen door het project zoals het nu gerealiseerd is, om de das in de gang te laten gaan. Ja. Tenminste, dat denken we. En dan liggen alleen wakker als de mensen aan het tennissen zijn. Dan huurt het de tok, tok, tok van de ballen. Ja. Zo gaat het. Als de dassen actief zien, Ja. dan leed de tennisbaan stil. Ja. Nou, ik vond het leuk. We zien eigenlijk van het uiterke, waar we geen bezitter bij vonden langs de container, waar het moeilijk aanbellen was, en Liv, die we dus niet gezien hebben, maar we wensen die mensen het allerbeste toe met de aanwinst. Zien we uiteindelijk bij... en dan had ik het nooit geweten wat padel Padel. is.